Het Gossip Girls account op TikTok. Een grote hype onder de jongeren op de middelbare school. Via deze accounts werden er roddels en geruchten over leerlingen en docenten naar boeten gebracht. Meestentijds is er neert van wier. Justin en Ilse zijn slachtoffers van St. Jules kanaal. Nou, dat we dus maar ook al hier een ding, terwijl het net iets is. We koeren ook al wel, maar net zo goed dat we dat al hier een ding of zo. En weet je maar precies waar het bij kwam? Nee. Er was een meisje die had dus gezegd tegen een paar andere meisjes dat het gedaan. Maar dat was blijkbaar niet zo, dus verder weten we er niks van. Waarom zo'n meisje niet doen? Ja, mensen zoeken aandacht, eigenlijk. Ja, ze krijgen niet genoeg aandacht waarschijnlijk. Interim-directeur Sjors Veldman van het Dalton College Dokkum zocht op zijn squallen het probleem met de dijkgroeien. De zorgen daarover binnen grut. Op zijn squallen binnen er ook al een tal slachtoffers dat er mij in peteer gaan is. Hier al redelijk snel in de gaten welke band hier achter zitten. En toen hebben de ouders er met die mij belutsen en daar hebben we een goed gesprek gehad. En dan bleek gewoon ik van dat ouders gewoon ik net snappen wat de beleefwereld is van de band. De dader, om het zo maar te zeggen, de band die dit plaatsen, ik de consequenties net goed onderzoeken van hoe vreselijk dat die uiteindelijk binnen. Ook bij het Dockinga College verderop in Dokkum vernemen ze de gevolgen van de Jules kanaal. Nevens directeur Hilbrand Visser hebben die flinke impact op de leerlingen. En daarmee ook op haar onderwijsresultaten. We moeten nooit beest in de bek zien. Ik vind het echt een beest, ik vind het echt een gevaar. Wij moeten samen oploeken vanuit het personeel van onze scholen en als ouders, maar ook de leerlingen zelf. Anoniem roddelen over oren en de schade die daarvan uitgaat, het is vreselijk. Dat bloot hing je. Ze zullen het mensen in mij nemen, maar misschien wel de komende 3 of 4 jaar, of als ze net krek op school komen binnen in de klas 1, dan hebben ze nog misschien wel 4 jaar les van. Door TikTok werden op het stuit de meeste video's voor het hellen. De squallen in de regio komen ook in actie, voordat het nog meer uit de hand rent. Nou, ze zeiden als er nog meer accounts worden gemaakt, dan gingen ze naar de politie en ze doen gesprekken met mensen die er last van hebben. Daar waar wij de vinger erachter krijgen, daar waar wij het informatie krijgen, waarbij het mensen bewust en anoniem oren beschadigen, dan kan dat vergaande maatregelen betreffen. Dat kan variëren van een stevig gesprek tot een schorsing, tot in extremis een schorsing met tegen op verwijdering.